Fit voor jou administratie is een administratiekantoor. Maar wij leveren geen boekhouders. Wij leveren administratiecoaches. Wij nemen de ondernemer bij de hand en loodsen hem of haar in begrijpelijke taal door de administratie heen, zodat we de administratie als stuurinstrument kunnen gebruiken voor de onderneming. En dat alles tegen vaste all-in maandtarieven. Maar wij gaan nog veel verder dan dat. Wij verleggen de grenzen van ons vakgebied door ons te realiseren dat de cijfers maar één onderdeel zijn van de administratie. Wat veel belangrijker is het verhaal achter de cijfers. Het verhaal achter de ondernemer, het plan. Wij hebben onze grenzen verlegd. Zowel de grenzen van onze dienstverlening als onze eigen persoonlijke grenzen. Nu zijn wij in staat om de ondernemer zijn grenzen te laten verleggen. Om op die manier, op een andere manier naar de onderneming te kijken en te zorgen dat de onderneming financieel gezond wordt en tevens ook financieel gezond kan groeien. Benieuwd hoe wij dat doen? Met PIT.